Zilver, maar peers. Waarom haast hem op? Nou, dat voel ik wel leuk. Voor sommige mensen ben ik een beetje magischer, wat voor mij normaal is. En ik vind het leuk dat ik wel maar herkenbaar ben, maar net te herkenbaar. En daar wat mij te bjatsen. En ja, voor sommige mensen vind ik wel leuk. Ja. En ik zit nog even op die outfit te letten. Maar hartstikke een bijzonder bloesje in het Fries. Zit dan een boesgroentje. Die haast zelf versierd volgens mij. Nou, het Erwin Mulderdien. Maar ik ben wel een kledingmerk heel lang niet aan mij begonnen. En dan kijk ik als missie de kledingindustrie te verhoren. Nou, dat vind ik leuk dat het zo uitziet. Mijn herbroekte materiaal of kleding. Nou, dat is ook een mooi voorbeeld. Ja, maar het is bewuster wezen van wat we al hier doen. Dat is eigenlijk wel een beetje het credo, begrijp ik. Ja, lik het wel op. Ja. Dat is niet zo creatief meer. Ja. Nou, dan even naar het noemen wat je maas het was, Do en Ruben. Vertel daar eens wat over. Waar gaat het door? Nou, deze dagen is als weer een observatie waar ik rond het rijden hier plus minus mak ga. Hoe wij mijn dingen met onszelf omgaan. En daar ga ik een stukken wat tekst geschreven. Hebben we een beetje in scrapt samen met Terry Menger. Nou, een beetje toch ietsje meer popnoemen van maken dan dat ik oors doch. Nou, en dan word ik mee opjaan voor lied. En toch deze dagen. En het gaat me om het hart werd ook gaat. Dat we wel wat meer rest en ruimte voor onszelf mij nemen. En dat we wel eens mij bezieken hoeveel ruimte we nemen kunnen. Dat we wat meer vanuit vertrouwen libben. Ja. Nou, en hoe dat dan klinkt, daar hebben we vanzelfs tieren en skierig naar. Dus ik zou zeggen, zie je die plakje op? Nou, hartstikke leuk. Het is hartstikke leuk weer de meesten. Geniet ervan. Nou, dat komt vast heel goed. Hier is Dirk Jitter. Flow fantastisch, flow praktisch, flow waar ik ben, flow waar ik steen. Flow als een hoes op het boord, met de fietsen erin. Van het dak komt, waarom naar het nou? Van het dak komt, waarom naar het nou? Tussen hemel en ieder opdeel tussen vrouw die we hier ontreffen. Opdeel 10, weer een verliezen, opdeel doe wat de mij u zwaar. Naar het besteden, ja we worden onweerswakker. En ik houd een woord, voor en achter is wees. Maar is ik weer voortdoen, ja we weten het wel. Maar beseffen het net, we leiden je om verhoring omdat wat dus meer rest. Ja, sil, ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat, yeah. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat, wow. Ben we opdeelt, dat deelt op wat we in de harsjes vinden. Kinderen onderziek je u. Onderziek je wat we zelf maar sissen wollen. Realiteit, vergrut je wollen. Zitten nog net in al te hege frequentie. Creativiteit spant de pannen nog net uit. Horen nog vers om wat we denken te witten. Verjitten, u's even te stellen voor naar je dingen. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat, ja. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat, wow. Ja, zeg je dat deze dagen, ja, zeg je dat, ja, zeg je dat. Ja, zeg je dat deze dagen. Hey, meer echt is alle net bekend, het is hem net weg. Dingen komen gauw te dichtbij. Het is het dag en ja, zeg je dat, wow, wow. Yeah. Ja. Ja. Ja, zeg je dat. Behoeftes worden uitroepelen. Hey, we hebben kwam de klem. Steens in een jaren ohne middel uitdrukt in cijfers. Vergrut de drang. Helpt dus dat ze neem de verplichtingen. Wils we hier vrij op de ieder binnen. Eten, drinken, siepen en het adres. Commentaar is belang. Gilde dat pas met te wijzen wanneer we op de waarom wij binnen. Ja, zeg je dat, deze dagen. Ja, zeg je dat, ja, ja. Ja, zeg je dat, deze dagen. Ja, zeg je dat. Ja, zeg je dat, deze dagen. Ja, zeg je dat. Ja, zeg je dat, deze dagen. En het wacht voor een reden.
Dirk Jitter, Dirk Geerdink en Ruben in de midden van Friesland. Hartstikke bedankt, jongens. Mooi dat je hem er wien. En een hele grote succes. Dank u wel. Ja, worst nog meer weten hoe Liert, check dan even liert.nl. En dat alle kandidaten van Liert bij Omroep Friesland spelen haar. Dan kist ik stemmen op die favoriete artiest van de nu nog 15 kandidaten. Dus nog 10 uur